if there's anything that I can do at all. De foto van deze zangeres, Natalie Merchant, is genomen op 20 november 2009. We zijn aan het werk tijdens het Crossing Border Festival in Den Haag. En we hebben een uitnodiging uitgestuurd naar een bijzondere zangeres. This next song that we're going to do is based on a poem by Edward Carle, or Carle. And he was a stockbroker in New York, member of the New York Stock Exchange for 45 years. But in the evenings, he would write nonsense for his son Guy. And I chose two of his poems for my new record and set them to music. One is called The Walloping Window Blind, and this one is called The Sleepy Giant. I've eaten them raw in their holiday suits, eaten them curried with rice. I've eaten them baked in their jackets and boots, and found them exceedingly nice. But now that my jaws are too weak for such fare, I think it exceedingly rude to do such a thing when I'm quite well aware little boys do not like being chewed. Little boys do not like being chewed. Natalie Merchant, bijzondere zangeres, die ergens in de periode 1981 tot 1983 zangeres was bij 10.000 Maniacs, hartstikke leuke popband, die heel vaak ook het voorprogramma deed voor R.E.M. Maar toen 10.000 Maniacs voor haar gevoel klaar was, toen begon Natalie Merchant aan een solo carrière. We schrijven 1993. Het album Tiger Lily komt uit met daarop twee grote hits. River, een nummer dat gaat over de veel te vroeg overleden acteur River Phoenix. En het prachtige Carnival, wat met name in Amerika een enorme hit wordt. In a carnival of sights to see, all the cheap thrill seekers, vendors and the dealers, they crowded around me. Have I been blind? Have I been lost inside myself and my own mind? Hypnotized, mesmerized. En begin van deze eeuw komt ze met het album Motherland. Die plaat draagt ze op aan de slachtoffers van 9/11. Take one last look behind. Commit this to memory and mind. But don't miss this wasteland, this terrible place when you leave. You keep your heart off your sleeve. Oh, motherland, cradle me. Close my eyes, lullaby me to sleep. Keep me safe, lie with me. Stay beside me, don't go. Don't you go. Die plaat Motherland heeft dus opgedragen aan de slachtoffers van 9/11. Elke keer als ik het titelnummer van die plaat hoor, moet ik weer denken aan de verschrikkelijke beelden van die ramp. En op die manier heeft Natalie Merchant een heel bijzonder tijdsbeeld gegeven via haar muziek. En zo is ze ook. Ze wil graag als songsmith teksten, muziek op een dichtelijke, laten we zeggen songsmith-achtige manier aan elkaar verbinden. En daar is ze heel goed in geworden. The next song that we're going to do is based upon a poem by a British writer, British poet by the name of Charles Cosley. And the poem is called Nursery Rhyme of Innocence and Experience. Then one morning on the Waikiki, saw a great ship come in from sea. Slowly, slowly she came across the bay, and her flashing rigging was shot away. And all around awake seabirds cry. Flew in and out of the hole in her side.
Slowly she came into the path of the sun. And I heard the sound of a distant gun. Of a distant gun. Van haar carrière als muzikant heeft Natalie Merchant zich altijd opgeworpen als een criticaster van veel maatschappelijke zaken die in Amerika misdreigen te gaan. Ze is bijvoorbeeld lid geworden van Artists Against Racism. Ze heeft een grote mond en terecht over vrouwenrecht in de Verenigde Staten. En sinds een jaar of vijf is ze ook fel anti-Donald Trump en ook regelmatig op de straten van New York te vinden als protester. Ik zou het liefst de woorden medewerkend, vriendelijk en zacht van toepassing willen laten zijn op haar. Natalie Merchant. Oh, motherland, cradle me. Close my eyes, lullaby me to sleep. Keep me safe, lie with me. Stay beside me, don't. Stay beside me, don't go.